Het is toch fijn, lieve gemeente, als de dominee een tekst krijgt om te preken van de tienertalk. En dan is het nog Palmzondag ook. En wat een fijne keuze was het niet. Gemeente van Christus, wij zitten vandaag in het verhaal over het laatste week, de laatste week van Jezus' leven. Hij weet dat het bijna tijd is. 5 dagen. De kruisiging komt dichterbij. En juist in die laatste dagen doet hij iets opvallends. Hij richt zich niet op zichzelf, maar op zijn leerlingen, op jullie, op de mensen die verder moeten als hij er niet meer is, op mensen zoals wij. Het is alsof Jezus zegt, ik ga weg, maar mijn werk, mijn droom, mijn visie, het koninkrijk van God, die gaan door. En jullie doen het, want jullie zijn mijn team. En om het duidelijk te maken, vertelt hij een verhaal, een gelijkenis over talenten, over vertrouwen, over verantwoordelijkheid, over mens zijn. Maar voordat wij daarin komen, wil ik iets meenemen met jullie, die jullie allemaal kent. Sport. En dan vooral voor de tieners. Stel je een estafetteloop voor. En 4 lopers. 1 baan. En wat is het spannendste moment van een estafette? Is het de rennen? Nee, Thijs. Ik ben de derde en jij gaat naar de windpaal. Ik ben echt ver voor. Niet van mij, maar van de anderen. En Olympische Spelen, hier komt goud. En zo kom ik aan. En ik kijk Thijs in de ogen. Thijs. Daar leg hij. Ons gouden medaille. Jammer. Ik val je. En dit is wat Jezus... Dankjewel, die kan je meenemen nu. Te laat, maar je kan het meenemen. En dit is, lieve mensen, wat Jezus hier doet. De spannendste is het overdracht. En daar zitten wij. Dat kleine moment waarop de ene loper de stok doorgeeft aan de volgende. En als dat misgaat, kun je nog zo hard rennen, de reis is verloren. Maar als het goed gaat, de stok stevig, moeten wij het weer doen. Ja, laten wij het weer doen. Thijs, kom hier aan. Anders, kom. Anders verloren wij en dit willen wij echt toch niet. Mooie muziek van Chariots of Fire. Da, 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 da. Ja, want het is toch niet een verhaal van verlies. Maar als het goed gaat, als de stok stevig in je hand komt, als je voelt, nu ben ik aan de beurt, dan gebeurt er iets. Dan komt energie en richting en verantwoordelijkheid en geef je je beste. En precies, lieve mensen, dat beeld past bij wat Jezus doet in zijn laatste week. Daarover gaat het op Palmzondag en daarna.
In Mattheus 25 vertel Jezus over een man die op reis gaat. Hy roep sy dienare by zich en geef sy geld, talente en niet allemaal evenveel. Maar wel allemaal iets. En dan gaat hy weg. Die eerste 2 dienare gaan met een aan de slag. Sy gebruiken wat sy gekregen hebben. Ze durven, ze investeren, ze zetten stappen. En als die Heer terugkomt, zegt hij tegen hem, mooi zo, goed gedaan. Maar de derde, die begraaft zijn talent, hij doet niets, hij verstopt het. Hij laat de angst regeren. En daarom pas 1 Petrus 4 vers 10 zo mooi in dit verhaal. Niet sommige van jullie, niet alleen de supergelovigen, niet alleen de mensen die precies weten wat ze willen in het leven, ieder van jullie, de jongste, de oudste, ieder van jullie, jij hebt iets gekregen, een talent, een gave, een kracht. Misschien zie je het zelf nog niet. Misschien denk je, nou, ik ben echt niet bijzonder. Hij geeft jou een estafettestok. Hij vertrouwt jou iets toe. Misschien denk je, wat moet ik doen? Ik ben gewoon geen apostel. Ik ben geen ouderling of een dominee of ik heb niet zoveel talenten. Ja, maar kijk om je heen. Kijk naar je leven. Kun je luisteren naar iemand die het moeilijk heeft? Ja, die deden wij vroeger met Janna. Ja, dan kunnen wij ieder zeggen, ja, ik kan het. Creatief zijn. Nou, zelf kan ik niet piano, maar gelukkig hebben wij iemand. Kan je iemand laten lachen? Kan je eerlijk zijn in een wereld vol filters? Kun je opkomen voor iemand die alleen staat? Kun je bidden voor iemand die je zorgen baart? Kun je helpen in de kerk, op thuis, op school? Dat zijn allemaal talenten. Het ben jij. Gebruik het. Gebruik het. En de derde dienaar? Laten wij eerlijk zijn. Soms lijken wij op de derde dienaar. Wij verstoppen wat wij hebben. Het gaat moeilijk. Wij denken, ja, ik heb gefaald. Of wat als ik faal? Wat als mensen mij raar vinden? Wat als ik niet goed genoeg is? Maar Jezus zegt, ik heb je niet gemaakt om het te verstoppen. Om jezelf te verstoppen. Ik heb je gemaakt om te leven. En daarom vandaag, deze dienst, op Palmzondag, met jullie als jongeren, klinkt de stem van Jezus, hier is de stafstok voor jou. Ren het mooi. Je hebt het. En daarom vandaag wil ik ook voor jullie dit meegeven. Jezus geeft jou de estafettestok. Niet omdat jij perfect bent. Niet omdat ik perfect is of jij. Maar omdat hij jou vertrouwt. Gebruik je talent, je gave, je hart, je stem. Gebruik je creativiteit. En ren jouw stuk van de reis. Voor God, voor elkaar, voor de wereld die jou nodig heeft. Want wij zijn toch één team. Het gaat toch om één koninkrijk. Om één koninkrijk. Amen.